Het wordt tijd voor oorwaar. Een droegwaarperiode. En dan net een droegwaarperiode van 1 of 2 dagen. Nee, van 4 of 6 dagen. En die zit er ik aan te komen. Vreed en sneeuw liggen onder een hege drukgebied. Dat schoot wel op. Maar het blijft ik wil wel eens op Oost-Europa en het houdt depressies op me aanstaan. En dan kan het zomaar een 4 of 6 dagen droegwaar worden. Misschien wel wat warmer, misschien wel wat naaisimmer waar, naaisimmer temperaturen. En daar ben wij blij mee, maar de boeren denk ik. Wel, eerst maar eens even een uur en vannacht. Dan blijft het nog net droeg. Nog altijd een kans op rein of licht rein. Soms even maar een buiig karakter. Dat geldt vooral voor het kustgebied. En verder heeft het op temperaturen om bij de 14 of de 15 graden heen. En de wind uit het westen en zuidwesten waai is matig rond vrij krachtig. Morgen, ik heb weer een bewolkte dag, een meest of hier een dal bewolkte dag. Maar rein, lichte rein, droege perioden en let er nog een aantal buien in het kustgebied, misschien wel mooi tonger. Maar dan in de joentijd knapt het op en kleurt het staren gewoon op. De temperaturen morgen zouden bij de 18 graden heen en werden die stevige wind uit het zuidwesten waai matig en krachtig. Maar dan het droege waar. Tonsje, vreed en sneeuw. 3 dagen op een rietje met droegwaar en staan er gewoon flink wat zinnen. De meeste zinnen op vreed en sneeuw en de temperaturen die gaan omheen. Zonnetje 18 en op sneeuw staan 19 graden. Kan sneeuw wel eens 20 worden. We moeten morgen maar weer even in het waarsje.